Pride is voor mij eigenlijk zo, zeker vandaag, zo de dag dat ik even echt mezelf kan zijn en dat ik niet zo moet letten op de samenleving en wat dat die van mij denken. Pride voor mij is ten eerste toch nog een protest, omdat er in de wereld toch nog wel heel veel homofobie is. Dus zolang er homofobie is, is er voor mij Pride nodig. Pride betekent voor mij de vrijheid om dit te kunnen doen en gewoon zo over straat te kunnen lopen. Eigenlijk zou het elke dag Pride moeten zijn en niet maar één keer. We moeten blijven geloven dat we ervoor kunnen vechten voor gelijke rechten. Dit is mijn eerste Pride, dus ik ben zelf heel benieuwd wat er vandaag allemaal gaat gebeuren. Het lijkt hier alvast een leuk spektakel. Pride is feest. Een feest van diversiteit, maar ook van eenheid. Waar iedereen welkom is, natuurlijk. Niet enkel homo's, maar ook transgenders, lesbische en zeker ook hetero's. Iedereen lief hebben, houden van elkaar, gelijkheid en voor elkaar opkomen, no matter what. Ambiance, plezier, iedereen graag zien. Iedereen gerust laten, maar iedereen graag zien. En Pride is vooral broodnodig, nog altijd, de dag van vandaag. Vrijheid, het belangrijkste wat er is. I'm a refugee from Ukraine, because of homophobia. And now I have full life. Not like in my country. En voor mij is Pride nog altijd protest, maar ook wel een klein beetje feest dat we toch onszelf hier mogen zijn, hier in België. En hopelijk dat ook ooit overal in de wereld gewoon iedereen zichzelf kan zijn. Iedereen is welkom en het betekent gewoon liefde. Gewoon plezier hebben en trots zijn op wie dat je zelf bent. We support diversity and love is just love. Pride is voor mij eerst en vooral één groot feest, maar we mogen absoluut ook niet vergeten van waar het komt. En het is heel belangrijk om de rechten die we vandaag de dag al verworven hebben ook blijven aanhouden. Pride betekent voor mij de mogelijkheid om jezelf te kunnen zijn en dat eigenlijk te delen en niet langer of te hoeven te verstoppen. Het accepteren van iedereen, ongeacht huidskleur, gender, seksuele oriëntatie. Yes, we're here, we're loud and we want to be included and to be inclusive towards the community and the world. Pride is voor ons vieren dat iedereen verliefd mag worden op wie hij of zij wil. Love is love.